Ja, wij wisten wel dat er allerlei bijzondere vogels in de Oostvaardersplassen op bezoek kwamen. Maar tientallen vogelspotters kwamen juist deze dagen naar de Oostvaardersplassen om een voor Nederland bijzondere vogel te zien, de flamingo. Ja, dit muziekje heet Albatros, dat is geen flamingo, maar dat past er wel mooi bij. Hier, dat kleintje daar, ziet hem. Ja, kijk, daar loopt hij. Een jong vosje. Hij loopt hier zomaar in zijn eentje, helemaal losje. Speciaal voor Lia, een pad, kruistonspad. En even verder zien we hier de uitwerpselen van een boomarter. Mooi hè, zo'n zwaan op het water. Kijk, daar een kuifeentje. Zit lekker van de zon te genieten. Samen met twee kluten. Ja, kluten. Ze zijn mooi zwart-wit. En als ze roepen, roepen ze eigenlijk hun eigen naam. Je ziet de snavel, die is een beetje naar boven gebogen. Hun manier van eten, zoals hier door het water lopend, is net als dat van een lepelaar, roerend door het water. Maar deze die gaan met hun kromme snavel door het zand. Op zoek naar kleine diertjes. En een kleine zilverreiger, hier samen met een blauwe in één shot. En nog een zonnebader en een aalscholver. Je ziet hem heel vaak zo zitten, ergens op een paaltje of op een plekje in de zon. Tja, en dit zijn die beroemde paarden, de koninkpaarden. Maar ze moeten niet te veel in het beeld komen, want dan worden ze zo neergeknald.
mooi, die kleine jonge eendjes. Het donsbalkjes met hun ouders op stap. En als we daar kijken, zien we ineens op de achtergrond een ander klein vogeltje. Die zie je niet elke dag. Een goudplevier. En hier nog ander klein jong spul. Maar ze zijn al flink gegroeid, want ze vallen bijna uit hun nest. De boeren zwaaien. Ze blijven helemaal stil. Tot een van de ouders komt. En dan is het dinner time. Maar al dat jonge spul moet goed opletten. Want hier vliegt hij, degene die zoekt. Naar kuikens en naar jong pluimvee, de blauwe kiekendief. Hij vliegt vaak rond boven het riet en over begroeide oevers. We begonnen met de flamingo en eindigen met een soortgenoot die ook graag zo door het water loopt, de lepelaar. Met zijn grote snavel in de vorm van een lepel vist hij van alles uit het water. Tja, terwijl die lepelaar hier verder snoept uit het water, kunnen wij zeggen dat we weer heerlijk hebben rondgeneusd en ook hebben gesnoept van de mooie natuur hier van de Oostvaardersplassen.